beetje over de muziek over. Een ode aan Demis Roussos. Terwijl op Griekenland, de bakermat van onze democratie, op haar grondvesten staat te trillen, Europa op wil tillen, het hart wil slaan op haar stevige wilderige billen, hoor ik ergens tussen het eurorumoer en jankende geluid verstillen. Regen en tranen, voor altijd en eeuwig, maar nu weggewaaid met zijn vriend de wind, een kind van Afrodite. Vaarwel, Demis, vaarwel. Klagen, bijna huilen, was jij wat ik juist niet wilde horen. Bij elk melodietje wat je vol overgave kwilde, pakte altijd ergens in mijn oren. Bleef soms weken, misschien wel maanden, ongewild mijn melodisch brein verboren. Maar net op het moment dat Griekenland zich van de Europese tochtstucht wil bevrijden, op weg naar betere tijden, stijgt jij als een engel ten hemelen. Op het Schönes als Arcadia wil behelzen. Nog steeds die stem in mijn hoofd. Nooit raak ik deze meer kwijt. Ik zal je blijven herinneren, of ik het nou wil of niet. Een never ending lied. Vaarwel, Demis. Vaarwel.